zit ik weer een beetje achteruit straks. En nu de eerste nummer bij je voor de beurt. Dus je mag wel, de band komt hier te stingen. Dus je mag even een beetje rond te maken. Meer is nog altijd slecht beschermd. De autoriteit persoonsgegevens zegt dat. Onbevoegde medewerkers kunnen nog steeds in het systeem kijken waarmee personen en goederen worden gecontroleerd die de Schengenzone in of uitgaan. Afgelopen najaar moest de politie al een dwangsom betalen van €40.000 en nu volgt er een hogere dwangsom. In Tsjechië zijn zeker 13 mijnwerkers om het leven gekomen bij een explosie. Onder de doden zijn vooral Polen. De explosie was in een kolenmijn in het oosten van het land. Op zo'n 800 meter diepte ontplofte methaangas. Het is niet duidelijk hoe dat kon gebeuren. En nooit eerder stond de Nederlandse zangeres zo lang op nummer 1 in de top 40 als Davina Michel. Haar hit Duurt te lang staat nu voor de 8e opeenvolgende week op de eerste plaats. Het vorige record stond op naam van Yvonne Keely, die met If I Had Words in 1978 7 weken bovenaan stond. Davina Michel is genomineerd voor een Edison Award en is ook de hoogste nieuwe Nederlandse binnenkomer in de top 2000 van NPO Radio 2. Dan het weer nog. Vanmiddag wordt het vaker droog en is er kans op wat zon. Het wordt 9 tot 13 graden. Het gaat ook flink waaien. Het weekend wordt wisselvallig. Dit was het NOS Journaal. Ja, Noorderwiel live, helemaal in kriesweer met Sherry Diane. Prachtige krieswerkjes, met lekkere bluesmuziek. Maar je binnenstedskoor van Ljouwert, Pieter en Griet komen nog del. Siep van de Ploeg, te vol om op te nemen. Straks, 3 uur lang, Noorderwiel live. Alsjeblieft. Een zachte commercial. Om even tot rust te komen. Te ontharden. Of liever nog, te verzachten. Omarm zacht. Het leven is al hard genoeg. Aquacel. De kracht van zacht. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Ja, de persconferentie is afgelopen. Nissan heeft 2 absolute kampioenen binnengehaald. Spelers met een waanzinnig sterke techniek. Echt een toptransfer. En nog een goede deal ook. Want met de Private Lease Champions Deals rijd je nu de rijk uitgeruste Micra N-Way voor €289 en de Qashqai en Connecta voor maar €439 per maand. Maak nu een toptransfer bij jouw Nissan dealer of kijk op nissan.nl/privatelease. Tarief is op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Nissan. Innovation that excites.
Nu bij Kruidvat minimaal €20 korting op Gillette Mag 3, ProGlide en Fusion voordeelverpakkingen. En een gratis JBL koptelefoon ter waarde van €29,99. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe basgitaar, piano of producer gear. We support your stage. Bax Music. In Jemen woedt al jaren een bloedige burgeroorlog. Maar wie bekommert zich nog om de miljoenen slachtoffers? ZOA wil dat niemand er alleen voor staat. Met uw hulp kunnen we vluchtelingen overal ter wereld helpen. Bijvoorbeeld met eten, schoon drinkwater en onderdak. Vergeet vluchtelingen niet. Help mee op zoa.nl. Zoek je nog een muzikaal cadeau voor kerst? Kijk op baxmusic.nl/kerst. Jij shopt het. Jouw raamdecoratie. Nu 15% voordeel bij Quantum. Op alle soorten raamdecoratie voor jou op maat gemaakt. Ga nu naar jouw winkel of quantum.nl. Quantum, daar woon je beter van. Wat je smaak ook is, het kant-en-klare recept voor jouw nieuwe keuken staat in het 100 pagina dikke keukenboek van Superkeukens. Vraag hem gratis aan op superkeukens.nl. Zo doen wij het. Superkeukens. Superkeukens vindt u bij Home Center in Wolvenga, bij Kabega Wonen in Buitenpost en in Leeuwarden. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Frieslandzaal. Lekker voor Chris, met een heel soort fantastische muzikanten die hoort in de studio. Zo kom ik vanuit alle hoeken van de wereld. Straks bij een koor, die singer-songwriters. We hebben prachtige Chris-versjes. En we hebben Kirk Fletcher en his band live in Noorderwind. That it's over.
Oh, man. You made my day. Oh, I'm glad I can help. Woo! And this was the first song. Huh? Oh, it's a pleasure. Mr. Kirk Fletcher, happy to have you on the show. Please, who's your drummer and who's your guy on the Hammond? I'll be happy to tell you. On the organ and left bass, Hammond B3, we have Johnny Henderson. Okay, yay! And we have on the drums Mr. Matt Funky Brown. My name is Kirk. Yeah, and we're happy to have you on the show. Your beautiful music, good guitar playing. We're going to talk longer about everything you did. This is not a talk show, but a music show. But you have a fantastic career. Are you for a long time now here in Europe or not? Yes, I actually live here in Europe. Oh, serious? Yeah, so I've been here for 2 years. So, yeah. Where? Here in Holland? In Zurich, Switzerland. Oh, that's nice. Yeah, really happy about it, and happy to go back and forth. So have a happy Christmas, but stay here and play a couple more songs later on. Thank you very much. Kirk Fletcher, dames en heren. Straks nog meer, Jere. Ik ga naar de volgende gasten. Let je me even, Jere? Briskly, kom er even bij, want dat is die artiestennaam, hè? Dat klopt, Willem. Ja. Du bent singer-songwriter en lees even uit, waar ben dit? Ik ben te geren met het Ljouwte Binnenstadskoor. Ja, het Leeuwarden Binnenstadskoor, hoe maakt dat zin eigenlijk? Ja. Nou, wij zijn altijd gewoon Leeuwarden Binnenstadskoor. En voor deze speciale gelegenheid heb ik een paar muzikanten bereid vonden om met mij te doen. Ja. Dus het is voor mij een mooi project om mijn softvallen meesken een eigen liedje te maken. Ja, want ik kreeg een mail van die ze gewoon ben met leuke dingen bezig. Je hebt zelf misschien al nog optreden, maar dat is pas in april ook, hè? Nou, het koor had in april zijn eigen jaarlijkse concert. Ja. En zelfs ben ik als singer-songwriter wel hier en daar wel eens te zien. Maar best wel onderdeel van het koor, omdat ze nog met hun gearwerkers of best op een andere manier? Best in een kroegtje in kan? Nou, ja, ik zit in dat koor. Ja, precies. Ja. Dus zei ik wil meer vestjes. De dirigent die deze liedjes voor mij bewerken had, die ken ik al heel lang. Ja. Wij hadden de wel in bandjes spelen en alles. Stel hem even voor. Johannes Bosma! Ja! En heel snel bij de muzikant, Del, hoe is het? Marcel Prins. Nico de Koning. Jan Huidinger. Klaas de Jong. Johan de Jong. Ad Bos. En het koor. Leuk om te binnen, dames en heren. Ja, prachtig. Wij willen de Christel in met hele mooie noemers. Binnen het eigen noemers, binnen het noemers die skrunners bij het koor, hoe zit dat? Het binnen eigenlijk bewerkingen van eigen nummers van mij. Ja. Want ik ken alleen nog een paar akkoordjes. Ja. Dan maak ik liedjes mee. En onze dirigent die had meer verstand van muziek en die had er een arrangement van maken. Ah, doe ik wel. Een beetje Latin, Joet. Oké, ik ben heel benieuwd. En nog een Nederlandstalige uitsmijter. Heb ik nog. De studio is voor hem. Noordwien live met het Leeuwarder. Mij wel, hè? Ja, binnenstaatskoor. En natuurlijk Briskly en een aantal muzikanten. Live in Noordwien. So if you need a place to stay, the ease it's on its way. Once you know you're not alone, you can do it on your own and you will find a way just to make it through the day, because the ease is at your side. So baby, hold on tight, 'cause love dissolves the hate to the nature of its ways. And love can ease the pain, so wipe the tears off from your face. We could be together, united and forever, and we won't build our dreams on insufficient schemes. Oh, no more pain or sorrow or a worry about tomorrow. Its ways, and love can ease the pain, to wipe the tears off from your face. And love allows to be us, all just the way we are. So come on, shine with me, you're my precious little star. Shine on, shine on, shine on, my precious little star.
shine on my precious little star. Yeah. Love allows to be us, all just the way we are. So come on, shine with me. You're my precious little, precious little, precious little star. Dank jullie wel. We rollen door. Wat zeg je? We rollen door. We rollen door. Right. Wil je nog iets over vertellen? Het volgende nummer is Us en het gaat over in de steek gelaten worden. Op zijn Engels, niet us, zoals sommige mensen denken. All I ever want was you, and I never meant to hurt. No, I always try to do the best for both of us by opening my heart and reaching out my hand. And I just don't understand why you're giving up on us. You're giving up on I already think I know what you are trying to say by avoiding every glance that I'm casting your way. You tend to turn your head every time you're walking by, and I try to keep my cool, but my heart just starts to cry. It starts to and still I don't know what to do. After all that we've been through, I've been getting to the point that I'm giving up on you. No, it's not I wanna leave. No, I know I'd like to stay, and I'm stuck away your way. Now you're giving up on now you're giving up on Oké, we gaan eruit met wat vrolijkers en iets Nederlandstaligers. Het is eigenlijk een parodie op een smartlap en het heet Denk maar niet.
weet dat ik alles voor je deed. We deelden lief en leed. Maar nu weet ik echt niet meer of ik jou vertrouwen kan. Want jij moest zo nodig gaan, liet mij alleen daar staan. Voor de spanning en het geld liet jij mij in de steek. Dus denk maar niet dat ik vergeten kan welke eenzaamheid mij overkwam. Al de lege lange dagen, oh al de tranen, mijn hoofd vol vragen. Dus denk maar niet dat ik een tweede keer een gebroken hart voor jou riskeer. Al de slapeloze nachten, oh die ik eenzaam op jou heb liggen wachten. En nu je dan weer voor me staat, bij die ander niet meer gaat, wil je weer terug naar mij, maar hey, zo werkt dat niet. Want ik ben ook een man, ik heb een trots en het gevoel dat ik nu niet echt meer weet of ik jou geloven kan. Dus denk welke eenzaamheid mij overkwam. Al de lege lange dagen, oh al de tranen, mijn hoofd vol vragen. Dus denk maar niet dat ik een tweede keer een gebroken hart voor jou riskeer. Al de slapeloze nachten, oh die ik eenzaam op jou heb liggen wachten. Maar ze prins. Jan Huizinga. Aan de gitaar, Klaas de Jong. Fantastisch. Het Leeuwarder Binnenstadskoor, mijn aantal muzikanten natuurlijk. Briskly, ik ga even naar Picola in. Nou, bijvoorbeeld een beetje. Ja, prima, dacht ik. Doe je hem dit altijd, dit soort versjes? Wat doe je hem normaal gesproken met koor? Nou, dit ook, maar ook klassieke dingen. Oké. Ja, en soms een beetje wat populaire. Ja, ja. Nee, van alles heel wat. leuk, gevarieerd. Ja. En we zingen goed, dacht ik. Ja, dat komt hartstikke goed. Ja. Dat zo krijg ik zin in. Ja, applaus voor jezelf.
Net alleen een gezelligheid dus, maar er moet wel wat gebeuren dus. Er moet wel wat gebeuren. Het bloed, zweet en tranen dit je wist, hè? Dat je van want te krijgen. Zit je al lang bij het koor? Nou, ik denk een hier stolven. Nou, een hele tijd. Dan een hele tijd, ja. Treed je een prot op? Nou, dat is voor 2-3 keer in 10 misschien. Dat bloed is mooi, toch? Ja, dit gaat ik op een gezelligheid, nou. Daar gaat het om. Maar het klonk goed, dankjewel. Mooie Spaanse gitaar, hoi. Goed, een beetje? Het ging. Het ging, ja. Het is ingewikkeld, hè? Een koor, een solist, qua zang ervoor en dan even improviseren, misschien nog wel wat. Ja, wel een beetje, ja. Wat tevreden? Ja. Mij weer tussen sturen? Doe maar. Ja, oké. Briske, komt er even bij. Ooit bennen in Utrecht. Hoe lang ben je al leren in de stad? Al was er wat min... Nee, in Friesland dacht ik. Nee, in de stad denk ik van zo'n 90. Oh, dat ik studeer ik gewoon in Ljouwert. Een beetje hingebleun dus? Ik ben hingebleun, ja. Ik heb Ljouwert altijd mooi voelen en het wordt alleen nog maar mooier. Ja, hè? Dus ja. Dit een mooi cultureel hier of niet? Ja, daar heb ik van genoten, ja. Ja, zeker. Ik heb mooie dingen maken en ik denk dat het mooi best is voor de stad. Even hoe jij, want du hast ooit in een heel grote band zitten, maar nou echt wel een beetje als singer-songwriter ondergang. Ja, de laatste tijd wie ik wat alleen nog aan de gang, maar ik ben al van de weekend weer begonnen met een van de jongens van de Montana's vroeger, Erik Spaan. Ja. Dus ja. Samen is het al leuker. We binnen wel het briertje op naar je dingetjes. Ik vond dit fantastisch. Dit krijgt dus een heel vervolg. Maak ik het zo een beetje stiekem voorzichtig zitten? Nou ja, ik wil je graag eens welkom, Willem. Nou, neem ze alleen maar mee. Oké, dat doen we. You got a deal. Oké, dikke dank, Willem. En we horen hem al hier in de gaten. Kom maar, score nog eens even. Muzikanten, welkom. Doe mij die maat. Dan komt je maar eens even weg. Briskly en het Leeuwarder het binnenstadskantoor, zou ik bijna zeggen. Live in Orde Wien. Graag Alex. Aldi heeft alles in huis voor een schitterend feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch, van borrel tot gourmet of uitgebreid diner. Bijvoorbeeld verse gourmet-minis. Kies uit 10 varianten. Van kipdijsaté, kipfiletlapjes tot beter leven hamburgers of shawarma. 2 keer 200 gram voor maar €3. Alle combinaties mogelijk. Altijd voordeel. Feest voor iedereen. Natuurlijk, Aldi. Wij zijn gemaakt om te maken. Daarom deze zaterdagochtend van 9 tot 11 25% korting op bijna alles. Lees de voorwaarden op praxis.nl voor de makers. Praxis. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Gezond met Kruidvat. Genoeg vitamine binnenkrijgen is soms lastig. Oh, kerstel, chocola, gourmetten, ijs met slagroom. Daarom nu alle Kruidvat-vitamine tweede voor de halve prijs. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Aarse Stroog met Noorderwien Live. En dan onder oren een optreden van Sherry Diane. Maar eerst nou het Nijs uit de provincie met Dieter Seijns. Sportclub Heerenveen had het laatste seizoen dik €6 miljoen winst behellen. Het seizoen daarvoor wie dat nog oordeel €1 verlies. Dat doch blikken uit de i-rekken door het seizoen 2017-2018. De cijfers vallen gunstig uit omdat Heerenveen een tal spelers goed verkocht had. Zonder die transfers hier de club een verlies van haast €6 miljoen hoorn. Heerenveen verkocht vliegend seizoen een flink aantal spelers. Vooral de transfers van Jeremiah Sint-Juste, Joost van Aken, Dennis Johnson en Sam Larsson smieten de club flink wat yield op. Werknemers vlak voor de criisdagen schriftelijk meedelen dat ze op 1 januari net meer waarom hoeven te komen, dat is in strijd met de wet. Dat zou het vakbond FNV hoor het besluit van de directie van de firma Hartman in Sijsbjerrum om de helft van de medewerkers niet te jan. Hartman wil de meesten al op 1 januari op straat te zetten, maar nevens Albert Kuiper van het vakbond FNV kind dat helemaal net zo vlug. Men wil een sociaal plan overeenkomen die beneden de wettelijke minimum is. En men wil het ook in een tempo doen die ook beneden alle wettelijke mogelijkheden zijn. Dus ja, wat men daar precies wil, dat kan gewoon niet. En dat het bedrijf in zwaar weer zit, dat begrijpen we.
dat daar zeg maar ontslagen zullen vallen. Dat zal waarschijnlijk onoverkomelijk wezen, maar je moet je wel netjes aan de wet houden. De gemeente De Frieske Marren loekt er een €250.000 voor uit om 200 statushouders aan het werk te krijgen. Dan hoeven ze net meer een beroep te doen op een uitkering. Het hield wordt stutsen in een betere organisatie, maar er wordt ook inzet van die statushouders zelfs vregen. Wethouder Boelsma vertelt wat voor mensen krijgt in aanmerking komen. Dat is juist het belangrijkste om te checken van hoe zet je straks de statushouders, zodat wij de regie krijgen in hun kracht. En dan zullen we voor wie die mogelijkheden er binnen. Dat zul je net aan de voorkant, maar dat zul je in het traject. Om meer monteurs opleiden te kunnen, had netwerkbeheerder Liander in Ljouwert een proefveld dat ze mooi elkaar les krijgen. Liander had het heel druk en had verlet van monteurs, omdat hij gevaarlijk en specialistisch werk doen, worden ze intern oplaat. En dat gebeurt normaal 1 op 1, maar met het nieuwe praktijkveld kan Liander meer mensen tegelijk opleiden. In Ljouwert wordt de praktijk zo goed als mogelijk naaidien, alleen nog wordt er werken met een veilige spanning en net maar de gebruikelijke spanning van 10.000 of 30.000 volt, zei het Rink Dijkstra van Liander. Dat is heel bewust ook gewoon buiten. En dat heeft ook te maken gewoon met veiligheid. Kijk, wat u zelf ook net aangaf, het werk heeft bepaalde risico's. En door het heel realistisch te oefenen, zorgen we er ook voor dat we mensen met vertrouwen en veiligheid, wat bij ons voorop staat, kunnen laten oefenen. Het waar dan. De loft is beroemd, kinderrijnen, maar de droge perioden hebben van de midden de oerhaan. Er zit een matige, ontkrachtige zuidwestelijke wind en het is een graad of 10. Sneeuw, binder buien, dat is morgen al dus, maar er is een kans op zinnen. Het wordt morgen 9 graden. Ja, nu bij Kruidvat alle Sayos Oleo Intens haarkleuring 1+1 gratis. Zo kom je deze kerst pas echt goed uit de verf. Dus fijne feestdagen van Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zo! Dit is leuk. Net gevonden via socialdeal.nl. Echt het perfecte kerstcadeau voor onder de boom. Dit zal zeker in de smaak vallen. Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Feestelijk genieten bij Grando Keukens en Bad. Met een persoonlijk en vakkundig advies laten wij uw badkamerdroom uitkomen. Grando, koken, baden, genieten. Ook voor de leukste last-minute kerstcadeaus ga je naar socialdeal.nl. Bezoek een Grando showroom voor spectaculair wintervoordeel. Of kijk op grando.nl. Hyundai presenteert de snelle beslissersbonus op onze allerlaatste voorraadmodellen. Profiteer nu nog van kortingen tot €2500 en de 50-50 deal. Ga snel naar de Hyundai dealer en rijd direct weg. Of kijk op hyundai.nl. Let op. Geld lenen kost geld. Je vindt ons bij Hyundai Tolman Drachten. Friesland staat geen seconde stil. De Leeuwarden Courant levert jou altijd en overal actueel nieuws, achtergronden en infotainment uit jouw regio. Maak het deze winter mee met LC. In de krant, de app en online. Neem nu een proefabonnement vanaf €2 per week. Ga naar lc.nl/winter. Ja, wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland Noorderwind live. Leuk dat je bij bent. Volkert, kom er even bij, hoor. Volkert Wesseling, steun en toeverlaat. Roegelt ze nou eens even de studio in. Had het hartstikke druk, denk ik, of net? Ja, klopt, helemaal. Ja, dat heeft goed omschreven. Christian, met Adrie? Ja, daar ben we druk mee aan de gang. Wij hebben 4 in totaal. We hebben ook 2 opzetten. Vorige week in Nijbeets hebben we spelen in het Damshuis. En dat weer hartstikke leuk. Ja. En nu komend weekend gaan wij op naar Garib en naar Wommels. Okay. Dus daar zullen we het eraan toe, hè? Ik ken het straks alleen nog. Nou, best genoeg. En voor de rest met de Kriesdagen, had je al wat plannen of net? Of juist net? Nee, juist ja, optreden misschien? Nee, Kriesdagen en al wat nee, ben ik lekker vrij. Oh, lekker. Ja, dus wat we doen zullen, geen idee. Maar je kan even de maten, even een foto of zulke dingen. Dus ik kan je eens even in het baasje. Hè? Ja, nou, het is wel heel griesgrauw, hè? Oh ja, ik heb hier direct nog een krant, hè? Ja? Ja, dat wordt mij dan weer even in de hand drukt. De actief? De actief. Ja, als je Jolanda, die is onze huisfotograaf. Ja. En die is ook even bij het Kriesconcert geweest
in Beets. En die had een hele mooie foto maken. Oké. Dus er staat ingezonden foto, maar dus, je hebt natuurlijk de Steen Jolanda Neef. Hoe neemt dat dan ook alweer in de journalistiek? Nou, een foto. Ja, nee, een rectificatie. Oh, dat ken? Ja, zei iets. Ja. Dus bij deze. Hartstikke mooi, man. We gaan er helemaal een keer op. Jolanda inactief. Ja, de warmte van december. Nou. Jolanda inactief. Hij is zoals Sherry Diane, jet? Dus staat die ook inactief? Nee, ik kan haar wel even vragen. Ik denk net dat ze de actief kent, volgens. Gaat toch voor de zekerheid. Nee, jij kent actief natuurlijk. Nee, ze is vandaag. Volgende keer moet je er gewoon in staan, vind ik. Top, ik ben er veel bij. Is een huis-en-huisblad hier in Friesland. Leuk dat je er bent, welkom. Dankjewel. Wie heb je meegenomen? Dat mag zijn. Gerco Aarts op contrabas. Ja. En dan hebben we Volker Tittero op de gitaar. Welkom, heren. Fantastisch dat jullie er zijn. Dankjewel. En je bent al een beetje in kerstsfeer, hè? Ja, we hebben een kerstalbum opgenomen, Let It Glow. En we mogen hopelijk voor jou zo even de single doen. En wat wil je er nog meer over weten? Gewoon drukke tijd voor jou volgens mij. Want vanmiddag moet je nog naar Radio 1. Ik zag je bij Max, dus van omroep naar omroep. Ja, en daarna naar Club Dauphine voor de kerstvoorstelling. Dus, maar nu hier. Ja. Goed, straks het verhaal nog, want je hebt cd's uitgebracht. Ook hiervoor, je hebt nog op North Sea Jazz gespeeld. Je bent volgens mij al heel lang bezig. Ik ben al een tijdje bezig, klopt. Maar goed, ik krijg er niet genoeg van. Dus, Wij ook niet, en daarom nodig je ook uit. Ik wil je vragen om eerst 2 nummers te doen. Gaan we dan een leuk gesprekje voeren? Welke ga je als eerste 2 doen? We gaan doen Christmas is Everywhere and This Christmas. Ik ben ervoor. Sherry Diane, live in Noorderwin. Dankjewel. Christmas is everywhere, everywhere I go. Carols and bells all over town. Little lights in the window of the corner store. Baby and you. Christmas is everywhere, wrapping gifts in the living room, bows on the stairs, wreath in the hallway, snuggle up by the fireplace, under mistletoe. Now baby, you wild horses could not, so I will stay here with the people that make me feel like grace is moving through everything I see. I feel grateful now when you're here with me, darling. You. Wild horses could not, so I will stay here with the people that make me feel like grace is moving through everything I see. I feel grateful knowing you're here with me, darling. You.
this Christmas, singing songs every day so loud. We'll have a ball if we're together this Christmas. Nothing really can compare. All turns pale to the blessings that you give me. Every day should be like this. You smile, my heart's aglow. It's etched into my soul. I'm coming home, my love. Those days, and I cannot wait to celebrate with you this Christmas. Nothing really can compare. All turns pale to the blessings that you give me. Every day should be like this. You smile, my heart's aglow. It's etched into my soul. I'm coming home, my love. Those days, and I cannot wait to celebrate with you this Christmas. Wauw. Piekenvel noemen wij dat hier. Goosebumps, kippenvel. Goed fijn. Hele gemene vraag, maar ik bedoel niet gemeen. Wanneer kwam jij erachter dat jij zo mooi kon zingen? Of was het een ander die jou dat vertelde? Ik kwam er zo rond mijn 27e achter. Serieus? Ja, dat was gemeen. Hoe begonnen? Ik heb meegedaan aan de Soundmix Show. Ik was eigenlijk iemand die was gevraagd om op te vullen. En want je denkt op je 27e niet, ik ga er een carrière van maken. Een vriend van mij die was cameraman bij Henny. En die zei van, Sherry, we hebben opvulling nodig. En jij vindt dat toch zo leuk. En ik dacht, ik grijp mijn kans. Dan kan ik een beetje achter de schermen kijken, weet je wel. Dan dat een beetje die sfeerproeven zoals hier. Hoe jullie dat allemaal vliegensvlug doen. En toen op ene ging ik door. En weer door, en weer door. En toen dacht ik van, nou, misschien moet ik het toch proberen. En daarvoor, letterlijk tussen de schuifdeuren dan? Of met een koor? Ja, de douche, zeg maar. Ja. Maar nooit echt opgetreden? Nee. Ik managed een bandje. Omdat ik vond muziek heel fijn. Maar ik zag zelf de mogelijkheid niet. En zij lieten mij zeg maar overal met hun mee rommelen. En op een gegeven moment mocht ik voor hun wel een zinnetje zingen. Zeg maar. Wauw. Ja, maar goed. Ja, je moet ergens beginnen. Ergens beginnen, toch? Ja. Dus, en toen... en zo wist die vriend van mij ook van... ze zit helemaal in dat managen en ze vindt dat zinnetje al geweldig. Weet je, throw her a bone, zeggen ze dan in het Amerikaans. En ja, zo is het eigenlijk begonnen. Nou ja, en over Amerika gesproken. Ja, 35, 40.000 van je albums zijn daar... Ja, klopt. 40.000 albums, ja. In de United States notabene. In de United States, ja. Dan hebben we voor een goed doel hebben we heel veel geld opgehaald. En hebben we 4,6 miljoen maaltijden weggegeven. Wow. Dus dat is heel fijn, ja. Hey, maar ga je daar ook naartoe om op te treden? Wil je daar een carrière op zetten? Je bent er al geweest? Ik ben er geweest. We zijn naar New York, Boston, Chicago. Ja. Ik hoop dat ik niks vergeet. Ja. Hoe reageerden ze zo op jou? Ja, hartstikke fijn. Ja, het moet goed zijn, want je hebt een fantastische stem. Plaat leuk. Nee. Ja. Nou ja, anders ga ik ze bellen. Ze had die plaat gekocht en mensen kwamen kijken en het was gewoon heel fijn. Ja, dus dat was bijzonder. Wat staat er op die plaat? Covers?
Er staan 3 originals op, waarvan je er net 2 hebt gehoord. En natuurlijk de geliefde kerstnummers die er al zijn. The Christmas Song, All I Want For Christmas. Even kijken, wat hebben we nog meer? Silent Night. Ja, dat staat er ook op. Hoe nu verder? 2019? Ja, nou, ik moet Niet zeggen... eeuwig in de kerstsfeer blijven, hè? Nee, dat gaat snel over. Tik-tak. Nou, ik moet zeggen, we zijn helemaal opgewarmd. Tenminste, ik ben heel erg opgewarmd. Wat jij, Gerco? Ja, dus wij hebben heel erg zin om aan de volgende plaat te beginnen. Nou, dat kan ik me voorstellen. Ja, precies. Dus dit smaakt naar meer. Heerlijk. Wauw. Ja, ik ben helemaal overdonderd. Prachtig mooi hoe je dat live doet. En ja, vanaf je 27e, meestal hoor je verhalen van iemand begint heel jong. En et cetera, die krijgt al les. Maar dit is even een ander verhaal. Nee, ja, ik ben eerst kan nog. iets anders gaan doen. Wat kan nog? Ja, gelukkig. Dus je weet nooit. Alles kan. Zijn je ambitie grenzeloos in dat opzicht? Grenzeloos en liefdevol, zeg ik al maar. Nee, ik ben helemaal ook dol op mijn zoontje van 1. Dus ik ga niet alle dagen van het jaar weg. Maar om te schrijven kan je gewoon thuis zitten met lieve mensen. En ik kan natuurlijk gewoon hier naartoe komen en van alles. Dus met mate. Maar tegenwoordig heb je social media, dus je kan mensen veel makkelijker bereiken. Andere tijd, hè? Andere tijd, ja. Dus dat is wel fijn voor mij. Fijn voor ons. Welk nummer ga je doen? Ik ga nu doen Santa Eye. Ik ben voor. Live in Noorderwind! All right. Santa, I want a Christmas so delicious, soul food made with love. And Santa, I trim a tree out in the garden, roots and dirt and stars above. Let it snow, let it flow, let it grow. Oh, Santa, that would really make this Christmas wonderful. To all the kids, could you give what their soul needs to shine? Send someone a hole with a bunch of mistletoe for the lonely hearts. And let it snow, let it flow, let sparks fly. Santa, that would really make this Christmas wonderful. Come bring the merry, happy state of a Christmas jolly holiday. A season where we all are grateful for all the good that we receive. And then let it snow, let it glow, let sparks fly. Santa, that would really make this Christmas wonderful, guys. Then let it snow, let it glow, let sparks fly. Santa, come bring the merry, happy state of a peaceful, jolly holiday. A Christmas where we all are grateful for all the good that we receive. And then let it snow, let it glow, let it flow. Oh, Santa, that would really make this Christmas wonderful. Don't it really make this season wonderful? Ja, dat even op Vredenmegje in Noorderwind Safari Kriesdagen. Dit is geen Gretsch, hè? Nee. Lijkt er wel op. Hij lijkt er zeker op, ja. Heb je eentje thuis of zeg je dit merk vind ik toch beter, leuker, speelt lekkerder? Een Gretsch klinkt als een Gretsch. Ja? Nee, daarom. Het is heel specifiek, hè? En ik wilde een soort van algemener soort gitaar. Ja, Dus toevallig deze is een prachtige sound in trouwens. Nou, dankjewel. Mooi warm. Ja, nee, klopt, vind ik ook. En ook nog een heerlijke contrabas. Hoe lang heb je deze al? Ik denk 30 jaar of zo. Ja, dus het is echt aan jou verbonden? Ja, ben er wel aan gehecht, ja. Klinkt ook lekker, hè? Echt, jongens. Prachtig mooi, die oude gitaar. Ik ga je even overvallen. Zou jullie nog een nummer willen doen? Ja, leuk. Ja, dat vond ik ook wel. Oké. We hadden we niet gepland, maar we hebben wat tijd over. En dan vind ik altijd, dit is geen talkshow, maar een muziekshow. Oké, nou, hartstikke leuk. Let it snow? Ja. Mag voor mij sowieso sneeuwen. Ja, mooi witte wil. Sherry Diane, live in Noorderwind. Let it snow!
weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate to go out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Some corn for popping, it doesn't seem to be stopping. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate to go out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Twee geweldige muzikanten, maar wat een fantastische jongeres, dames en heren. Samen even op Vredemiggie in Noorderwind live. Let It Glow is uit. Want Amerika heeft er dus al kennis mee gemaakt. Kun je hem ook in Nederland krijgen? Ja, hij is te kopen op bol.com, op mijn site natuurlijk. Ja. Tenminste, als je hem digitaal wil op mijn site. Fysiek bol.com, Platomania. Mag ik zo ellendige... Doe er nog 2 bij, ja, want anders krijg je gedonder met... Sorry. Nee, dat geeft niet. Oh. Ben ik wel roren ding, dames en heren. Helemaal. Nee, dat geeft niet. Oké, Spotify. Ja. Stop. Nou, op allemaal. Sherry Diane, D-Y-A-N-N en dan E. Knap. Ja, dat is hem. Sherry Diane. Hoe concreet zijn de plannen voor die volgende plaat? Ga je de studio in? Ben je aan het schrijven? Nee, hij zit gewoon meer in mijn gevoel en in mijn hoofd. En we moeten gewoon even gaan zitten. Ja. Maar ik moet zeggen, dat gevoel in je, dat is het langste proces. Ja. Dan met deze beide muzikanten of ga je er een hele band omheen formeren? Nou, in ieder geval, vorige heb ik ook met Gerco gedaan. En er zijn nog wat mensen, en gaan verschillende mensen schrijven. En dan kijken wat er komt drijven. Ja, precies. Ja, dus dat wordt nog even spannend. Kom terug. Nou, heel graag. Ik vind het heel gezellig hier. Dankjewel. Rij voorzichtig, want jullie moeten nog naar Radio 1, begrepen? Radio 1 gaan we zo direct, ja. En dan de kerstdagen? De kerstdagen, ik heb nog een heleboel dingetjes staan. Natuurlijk, mag ik nog één dingetje dat mag. roepen? 23 december op zondag hebben we nog een concert om 20:30 in Club Dauphine. En daar zijn nog wat kaartjes voor, dus als je wil komen, kom graag. Deze, heren. Dankjewel. Kerst, nog plannen? Je moet mee natuurlijk, hè? Ik moet mee, ja. Zeker. En nog als muzikant nog op pad met de kerstdagen of lekker thuis? Thuis. Lekker onderuit. Ja. Met je contrabas. Zeker. Dankjewel. En met je niet Gretsch, maar wel gewoon mooie gitaar. Jij nog plannen? Ja, een stukje spelen en ook thuis gezellig. Ja, zeker. Laat dan maar komen die witte kerst, toch? Dank jullie wel. Goeie reis straks. Goed, Sherry Diane. Ja, Volkert, kun je dat net even voor je regelen? Witte Christ? Nee. Dan moest misschien een schietgebedje doen of zo. Of een sneeuwdansje. Nou, zoiets, ja. Dan komt dat misschien wel goed. Wie even weten, ik vind het wel mooi eigenlijk. Ja, dat is fantastisch. Zeker, wist wat echt leuk wie ik het twee hen. Ja. En die binnen ergens van december geboren, steeds maar uit elke kroept. En Helly is de Christ of net? Jazeker. Ja, nee. Ja, tuurlijk. Die ging net plukken. Nee. Maar die hen die zeggen snel in voor de eerste keer snieën. Ja. En dat weer wel heel grappig om te zien hoe ze daarop reageren. Dat vind ik dan mooi. Hè? Helemaal gek in de koppen, hè?
Nee, ze ziet echt zo een beetje dat hakje te zien van, wat is dit nou? Wat had die Volkert nou, Ruud Fred? Ja, tak, wat doet er? Nee, maar dat vind ik nou mooi ding. Dat denk ik gewoon, ja. Wij denken dan van, oh ja, sneeuw, oh wat leuk. En nou ja, jammer dat het weer tijd. En van die hen, ja, dat ben beest, die kan net communiceren. Nee. Maar je zorgt dus gewoon die hen, dat ze van het eerst iets zeggen. Ja, dat vind ik mooi. Goed zo. De wereld. Straks. Geef het lekker terug bij Volkert. Te gezellig iets van de Kriesdagen. En onder andere optredens hier van Pieter Wilkens met Griet Wiersma. Jawel. Sip van de Ploeg in verband met Storytellers. En Kirk Fletcher zal ik nog optreden. Graag ondadelijks. Eerste quizdag is hij er weer bij Omroep Friesland op de radio. Van Ian Nonsaizen. De Winterweekend Top 50 met Johan Terpstra. Dat is 4 woorden lang genietje van de 50 allermooiste platen voorbij de Kriesbeer. Ze komen alle keer voorbij. 10 favoriete Kriest- en winterklassiekers. Het ultieme Kriesgevoel met de Winterweekend Top 50. Eerste Kriesdag dus bij Omroep Friesland. Van Ian Nonsaizen. Keukenkopers, opgelet! Bij Keukenconcurrent profiteer je nu van 50% korting op alle keukens. Kies uit oneindig veel stijlen en meer dan 1000 bladen en fronten. Start het nieuwe jaar met een nieuwe keuken en ga ook lekker op vakantie. Ontspan en relax met een gratis vakantiecheck ter waarde van €1000. Keukenconcurrent, gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Waarom een nieuwe cv-ketel als we toch van het gas af moeten? Uw cv-ketel vervangen of naar gasloos met een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord en adviseert graag over de oplossing voor uw woonsituatie. Maak een afspraak met uw Vaillant-vakman of kijk op vaillantwoord.nl. Vaillant. Mijn huis, mijn comfort. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. Nieuwe cv-ketel of toch een warmtepomp? Vaillant geeft antwoord op vaillantwoord.nl. Op zoek naar een heerlijke geur of ander beauty cadeau? Bij Easy Paris Excel helpen we je graag. Zowel in de winkel als online. Easy Paris Excel. Zoveel meer dan het ideale cadeau. Goedemorgen mevrouw, ik help u even uit bed. Goedemiddag, ik til u overeind. Goedenavond meneer, steunt u maar op mij. Tillen, dat is alledaags werk voor jou. En we hoeven je als zorgmedewerker niet te vertellen dat het zwaar is. Maar zorg je ook goed voor jezelf als het een keer te zwaar wordt. Wel als je kiest voor de IZZ Zorgverzekering. Deze is er speciaal voor mensen in de zorg. Met onder andere een ruime vergoeding voor fysiotherapie. Bekijk alle voordelen op izz.nl. Lancôme La Vie est Belle 30 ml, nu €47 bij Easy Paris Excel. Kun jij net als veel andere Nederlanders ook extra vitamine D gebruiken? Nieuw van Avogel 100% plantaardige vitamine D3. Goed voor botten, spieren en weerstand. Verkrijgbaar in 10 en 25 microgram. Ook geschikt voor veganisten. Avogel helpt. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Dorald Megens met het NOS-journaal. In Duitsland is de politie bezig met huiszoekingen. Die zouden verband houden met de extra beveiliging van Duitse luchthavens. Gevreesd wordt dat 4 mannen een aanslag op een vliegveld voorbereiden. Een deelstaatminister zegt dat de verdachten vooral interesse hadden in de luchthaven van Stuttgart. Gisteren werd de beveiliging op Duitse luchthavens al opgeschroefd. Afghaanse en westerse diplomaten maken zich zorgen over een mogelijke gedeeltelijke terugtrekking van Amerikaanse militairen uit Afghanistan. Anonieme bronnen melden dat de VS erover denkt om de helft van de 14.000 militairen terug te halen. President Trump maakte woensdag bekend dat de Amerikanen zich terugtrekken uit Syrië. Dat was voor minister van Defensie Mattis reden om op te stappen. Koning Filip van België accepteert het ontslag van de regering van premier Michel. De regering zal lopende zaken afhandelen. De verkiezingen worden niet vervroegd. Die waren al gepland voor mei volgend jaar. De coalitie viel vorige week uiteen toen de N-VA de regering verliet vanwege ruzie over het VN-migratiepact. Het moederbedrijf van Thuisbezorgd, Takeaway.com, neemt zijn grootste concurrent in Duitsland over. Daarmee is zo'n €930 miljoen gemoeid.
En versterkt tkw.com zijn positie in Duitsland. Van oorsprong Nederlandse bedrijf verwacht in Duitsland nog veel te kunnen groeien. De aandelen van het bedrijf stegen vanochtend flink toen het nieuws bekend werd. Het verkeer op de A12 heeft bij Duiven last van een instabiele fietstunnel onder de snelweg. Een hoogwerker heeft het plafond van de tunnel geraakt, waardoor er betonnen platen naar beneden kwamen. De chauffeur van de hoogwerker is daarbij zwaar gewond geraakt. Hij zat een uur bekneld. Door de problemen met de fietstunnel geldt op de snelweg bij Duiven een maximumsnelheid van 50 km per uur. Dat leidt tot files. Het weer vanuit het zuidwesten wordt het op steeds meer plaatsen droog. In het noorden blijft het regenachtig. Het is 9 tot 13 graden en het waait flink. In het weekend blijft het wisselvallig. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is het tweede uur van Noorderwind live. Onder horen nog optreden van Kirk Fletcher en zijn band. Maar Pieter Wilkens en Griet Wiesman beheren. Straks Siep van de Ploeg en nog volle meer. Graag ondadelijks. Snijn in Bureau de Vries. De eind van het jaar komt in zicht. Tijd om waarom te zijn. In Bureau de Vries doggen we dat met Sippie Tigelaar en Sjoerd Litjens. We gaan waarom naar Ipendwarp. Het is net zo dat je even binnenstappen en het apparaatje omzetten en opnemen. Nee, zo ging dat natuurlijk net. Een riege van 129 radioverhalen over Veenwoudsterwal en haar bewenners. Ipendoor. Ipendwarp. De meenskip van Veenwoudsterwal die de dwarren iepen voor de hele meenskip. Snijn in Bureau de Vries. Met Univé Zorgselect bieden we een goede zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bovendien heb je de vrijheid om te kiezen uit losse modules, zoals fysio en tand, of uit ruime aanvullende pakketten. En dat al voor €105,85 per maand. Kom langs in een van onze winkels of sluit nu af op univé.nl/zorg. Univé, daar plukt u de vruchten van. Nu bij Kruidvat de zachtste prijzen voor de zachtste billetjes. Alle Kruidvat value luiers 3 voor maar €25. Ho, niet voor niks de nummer 1 in babyvoordeel. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Goeie zorgverzekering voor een scherpe prijs. Bij Dij om de hoeken. Univé. Dialyseren is geen leven, maar overleven. Jaarlijks overlijdt 1 op de 6 dialysepatiënten. Onze grootste droom is nierziekte genezen. Help mee en geef nierpatiënten hun leven terug. Ga naar nierstichting.nl en doneer. Het is weer vreemde midje, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur van het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben een gast gehad die in Zurich wennet, maar eigenlijk uit Amerika komt. Fantastische bluesmuziek maakt en hij is met zijn band on tour, nemen we dat dan mooi, Kirk Fletcher. What was the reason for you to move to Europe? Was it a woman or? It was a woman and music. Okay. Following my heart, both ways, music and love. How did it start with the music in America with you? Well, I started playing in my father's church when I was about 8 or 9 years old. And one thing led to another. But when did the guitars came in your life? I would say about 8 years old or so. My older brother played guitar, so I picked it up from him at first and started playing in my dad's church. And listen to blues musicians, I think? Oh, yeah. First gospel, and then I listen to blues too, you know, and R&B and soul and funk and rock and roll and everything. And when did it start with all the professional musicians, the tours and playing? Well, I started when I was about maybe 18 playing, you know, going on little tours and stuff like that, you know, my last year of high school and stuff, and playing with gospel bands and rhythm and blues and soul and funk bands and all that. But after that, it went wild, isn't it? Well, sort of, yeah. You got a music story. It's long and it's very good, isn't it? Yeah, it's very long.
story. No, but yeah, I just started playing professionally. Around when I was maybe 16 or 17. But I've played all those different styles of music, and then I started to get really heavily into blues at about maybe 20, 21 or so, right around then. Why was that? Did you listen to a special artist, or it came just? Well, all the other music I was playing at the time, it really I always wanted to just get more to the soul of everything and get more to the heart of the matter. And to me, blues is the direct link to getting to the heart of the matter. The blues had a baby and they named it rock and roll. I'd say. What's the song you're going to play? I'm going to play The Answer. Okay. Live in Oorderwin, Kirk Fletcher and Sheen Band. Yo! Turn my life around. I don't blame you for leaving. No love to be found. And I wish I knew a question I needed to ask of you. And I'm so tired of being played for a fool. Stay.
Wow. Man, this is the reason we make this show. It's all about music. Thank you very much. Thank you. Special song. It's on your latest album, isn't it? Yes, it is. Hold On. Hold On. It's on there. What's the story of that album? This album is just a whole reflection of my life up until this point, being 42 years old. Almost 43 years old. You're a young man. I'm old. Thank you for saying that. But yes, it's just a reflection of just how I view the world and seeing it in a different way than a man in his 20s or his 30s. So it's just, you know, me talking about life and what I think about certain stuff. And enjoy it with beautiful songs. You toured with Eros Ramazzotti, with Joe Bonamassa. Are you still doing that, or is it your solo career with the bands you prefer on this moment? I prefer to do my own band at this point. I feel I have a lot to say, and I want to say it. And it was definitely an honor and a privilege to play with those gentlemen. But yeah, I think I have something to say, so I want to say it and make music with my friends here, and enjoy myself. This is the band you always tour with these both guys. Oh yeah.
These guys are it. And the good news is you're going to play in a couple of minutes your third song here. Thank you very much. See you around. See you later. Fantastisch, jongens. Kirk Fletcher. En ja, Jan, applaus. Geweldig. Pieter Wilkens en Griet Wiersma. Ja, hoi. We zijn helemaal onder de druk in. Ongelooflijk. Ja, nee, de Leeuwen wel. Ja, geweldig. Wat kan iemand spelen? En jongen, fantastisch. Ik ga vanmorgen topmaken wat Siep van de ploeg komt aan. Ze is nog Jim Wender. Ik had deze meneer, ik had straks een fantastische jongeres hier nog gewoon Sherry Diane. Dus als je hem zin had. Ja. Ik denk misschien blijven ze zitten. Ja, dat hinderde je. Ik heb verleden weekend die moest ik die weer lekker een mandarijn zo'n pijl. Dat is Noorderwien live, dames en heren. Lekker relaxed de Kriesdagen in. Ja, net. Hast toen nog druk met de Christ of net? Nee, met de Christ ook net. Gewoon niks. Nee, net wel, maar daar is ik nog wat oors. Als werkje. Gezin, gezelligheid. Monsterachtige druk gewoon. En het is nog eventjes time-out bij de Christ. Pieter, voor hetzelfde beetje? Ja, dat is een beetje. Ja. Gewoon lekker onderuit. Ik heb de komende week lekker rustig, ja. Dat is boos lekker. Nou, daar ben ik wel aan het halen. Nou, het was 2018. Projecten best met de Waarden natuurlijk solo op een paard, maar ik me horen. Ja, nee, maar dat is een geweldig hier geweest. Ja. Lekker genieten, goed zo. En je komt op televisie. Ja, ik kom op televisie. We hebben nog lekker op televisie. Ja. Maar dan de echte, sinds ik wel. Nou, toen jij dan de recht was, dan weet ik het niet. Nee, ik had altijd te kijken, maar wat mij. Het is mijn knip eigenlijk, maar het Jongensgala. Fries Jongensgala, ja. Wij fantastisch. Weer een fantastisch feest weer. En het is wat zo'n hier. En het is altijd weer, het is bloot een beetje spannend. En we hebben prachtige gasten dit hier, multicultureel. Dat is weer een fantastisch feest. En de mensen gaan er heel mooi in zetten. In hun eigen volk, zeg maar. En het is een prachtige afwisseling. En het wordt weer mooi in te zien. Dus mensen die het zien willen, 27 en 28 december, het is een feestje. Ja. En nightal woorden, audios, jongen, de hele show. Kijk, en daarom had je me even nog, maar je bent ook alweer bezig met 2000 en jongetje. Ik heb het aanbeleven nog aan. We zijn ook nog mee bezig in mijn theater. Daarom, maar het aannemen nog aan. Maar even splitsen, je bent dus op televisie met de hele show. En wat ik wel leuk vond, multicultureel, maar ik hoor ruimte voor jong talent, Judith Friesland bij. Ja, prachtige talenten. Heel mooi. Ja, we zijn heel wees mee. Ja. En ja, daar ben ik niks verklappen natuurlijk. Beetje. Beetje. Nou, wat zo mooi wie dat we die oude vestjes hebben, mooi zonder jarigheid, oudershoes, titelon. Dat zijn vestjes die kennen de jeugd eigenlijk niet meer. En deze Ineke en Andries, prachtige jonge mensen. Ineke Dijkstra en Andries de Vries. De Vries, ja. En die hadden die oude vestjes hebben vrij in een greenbank. Die oude vestjes meisjongen wonnen. En dan stonden dat te gerren, het oudershoes te jongen. En de andere zit zo een beetje te kweer. Die zit zo van, en daar zit dus mem. En nou jong ik dit jaar. En mooi tweestemmig. Echt piekenvel. Want die jonge mensen maar ook die jaren vestjes werden. Dus dat wie voor u zijn een piekenvel. Tenminste vond ik wel. Dat zou zeggen. Ja. Ik kan me voorstellen. Nou, toevallig Andries Hak, krijg van hier. 28e Nijweek, Frederik nog te gast. Dus wat wordt onbelangrijk. Ik hier natuurlijk ruimte voor Fries talent. Straks toch nog even door het Jongensgala. En dien gevoel naar Roel Pieter. En natuurlijk zullen we dan voor u op 2000 jongetje. Want je bent ook wel heel druk maanden. Misschien wist je eens een live noemen doen. Ja, we doen al die jaren. Ja? Ja, speciaal voor Ali van der Velde. Mooi. En Riemer, bij deze. Live in Noorderwien. Terraske, då kamst op me en sagst du is me daar. Ik wie al zo lang alleenig, het wie al zo lang lien, nou stierst je voor mij. U stezen geen waarom nou jertie. We hadden hele met die praat. Oh, wat een dag. Då kamst waarom van mij. Al die jaren, al die toon, die tocht. In mijn dromen, hij komt die zocht. Då woest het af en toe. Want altijd is dat koest naar toe. Al die jaren, al die toon, die tocht. In mijn dromen, hij komt die zocht. Is leven wie een echt voorbij. Då kamst je het waarom bij mij. We zijn weer een peer, ik houd van die, neem een keertjes mee. Ik wacht er net vergees, het leven is voor us weer een feest. Al die jaren, al die droom, die tocht. In mijn dromen, hij komt die zocht. Då woest het af.
altijd thuis, daar koest net doen. Al die jaren, al die dagen, die tocht. In mijn dromen, hij komt hij zo. Ons leven wie niet echt voorbij. Dan kwam Stuart weerom bij mij. Al die zomernachten, ik dacht altijd om bij. Maar meer langs mij, mijn dromen, brachten die weerom bij mij. Al die jaren, al die dagen, die tocht. In mijn dromen, hij komt hij zo. Då woest het af en toe. Want altijd dus dat koest net doen. Al die jaren, al die dagen, die tocht. In mijn dromen, hij komt hij zo. Ons leefde weer echt voorbij. Då kwam Stuart weerom bij mij. Geweldig. Griet en Pieter. Ja, nou, ik wil naar de volle verklappen, want in het jongensgala ben je nog net weer oren bij, of net? Ja, dan zit een hele band zit erachter. Hè? Ja, ik ben wat voorzichtig, maar ik wil nog net alles voor je aan. Hè? Nee, maar ja, het jongensgala, dat is staat wel een beetje bekend, denk ik. Er zit een achtergrondkoor bij, blazerssectie, strikers, een striekorkest zit erbij. En een compleet combo. Dus ja, het is een heel geworden. Ja, een hele klus, hè. Maar voor een muzikant, heerlijk liep het mij. Ja, het is fantastisch. Want de werkers met hele goede muzikanten. Het is echt een hechte, goede band. West op steunen kist. Dus het is, dat jongt heerlijk natuurlijk. Ja, ik kan me heel goed voorstellen. Ben je dan nou ook al wat om na te denken van takken hier? Dat gaat heel rap, hè? Je hebt het hele hier terug. Nou ja, die persoon, die noemers, welke kant wel op? Ja, dat was weer een oorprogramma, hè, dus er moeten weer nieuwe dingen in zitten. Maar het moet wel in verhouding, het moet wel verdeeld. In totaal moet het een geheel wezen. En toch heel soort variatie erin. Een beetje een thema erop. Ja, we lezen elke keer de latten wel vrij heeg. Het is een hele put, voor elke keer. Vooral ook voor de techniek. Omdat die komen moe's betiet in de lawaai om het spul klaar te zetten op te bouwen. En dus ja, het is voor ons al zo'n dag is een lange dag. En het is een hele put om het al je klaar te krijgen. Maar het slaagt het elke keer weer. En het is nevens mij elke keer weer een stukje, ben we weer een stukje verder. Ja. En het mooie, en dat doet het uiteindelijk denk ik als artiest altijd voor. Het publiek, Steve uitverkocht. En op de bank, en daar gaat het toch om. Er weer een beetje verwarring in, omdat we een pretje sponsors hebben. En we zijn 3 weken weer uitverkocht. En er zijn een aantal sponsors die vrijkaarten kregen. En toen waren er een pretje sponsors die kwamen net. Dus er zitten een paar wakken in. Dat mensen zijn, nou, 3 weken uitverkocht en er ben je lege plakken. Wat dit? Ken het nou, ja. Nou, maar dat weer een communicatie. Houden we dat bij deze nuutlijn, want er is een heel soort belangstelling voor. Ja. En dat is het mooiste, daar doet het voor. Ja, mensen kennen al wel wat bellen, hè, van volgende. Hij mal daarom? Ja, het is altijd goed zelf, dan willen we eigenlijk 2 keer nou. Ik merk dat het mensen gigantisch enthousiast binnen. Ja, daarom. Dus we willen eigenlijk sneuren jongen en een snijden met je matinee erachterom. Ja. Dus 2 keer, why not? Party. Hoppakee, party. Kom sterk even? Ja, absoluut. Wij praten straks op 2000. Welk nummer je hem nooit was? Nou, wat zei het? Ja, doorlopen vooruit. Ja, nou, pas we tijd voor het hier. Verkeerde keert. Keertje, docht me overal op een vrouw. Vrouwje, mooie, jong en oud. Basken, Belgen, Friesen, voor de willen of om prijzen. Keertje, mooiste spultje van de vrouw. Keertje, docht me overal op een vrouw. Londen, Amsterdam, Broeksterwaard. Op het veld, op de baan, op de streten, ligt elke in het witte. Keertje, is dat elke in
van hart. Breng die bal binnen, mooie bewin, een gevaarlijke prepper of heen achterin. Sla die bal boven en als maar mooi bleest. En wordt het een trik-trak, dan wordt er full kids. Kids, docht me noeral op een vrouw. Ierland, Italië, Ecuador. Het is de sport dat mij hield. Boets, baltje verdeel. Keertje, mooiste spultje van een vrouw. Breng die bal binnen, mooie bewin, een gevaarlijke prupper of heen achterin. Sla die bal boven en als maar mooi pleest. En wordt het een trik-trak, dan wordt het full kids. Kids, docht me ooral op een vrouw. Van nou af hield ik hetzelfde. Kids, docht me ooral op een vrouw. Zeg maar. Kids, docht me ooral op een vrouw. Hier, ja. Het kist erbij. Kom. Kids, docht me ooral op een... Ah, dat weer niks. Doe wat nog een keer. Doe wat nog een keer. Kids, docht me ooral op een vrouw. Kids, docht me ooral op een vrouw. Wat goed zo. Ja, En dat wie op het einde nog even Volkert is altijd tekstfest, dat jij wel. We praten straks in hoe 2009, we gaan er een minuut voor een break. En dan gaan we het even over... ja, het uur, hè? Break! Ja, we gaan even de break, zeg dan, nog weer live! Hey! Natuurbegraafplaats Bremer Wildernis in Sondel. Je kiest er zelf je eigen plekje uit. Kijk op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Ja, de persconferentie is afgelopen. Nissan heeft 2 absolute kampioenen binnengehaald. Spelers met een waanzinnig sterke techniek. Echt een toptransfer. En nog een goede deal ook. Want met de Private Lease Champions Deals rijd je nu de rijk uitgeruste Micra N-Way voor €289 en de Qashqai en Connecta voor maar €439 per maand. Maak nu een toptransfer bij jouw Nissan dealer of kijk op nissan.nl/privatelease. Tarief is op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Nissan. Innovation that excites. Cadeautip. Kruidvat heeft verrassend voordelige geschenksets. Al vanaf €1,49. En als kerst op de taart bij elke set een gratis fles Kruidvat douchecrème cadeau. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. In Jemen woedt al jaren een bloedige burgeroorlog. Maar wie bekommert zich nog om de miljoenen slachtoffers? ZOA wil dat niemand er alleen voor staat. Met uw hulp kunnen we vluchtelingen overal ter wereld helpen. Bijvoorbeeld met eten, schoon drinkwater en onderdak. Vergeet vluchtelingen niet. Help mee op zoa.nl. Hey gezelligheidsdier, met een kaarsje erbij krijg je pas echt sfeer. Bij Xenos shop je nu alle rustieke kaarsen 2 + 1 gratis. Lekker knus met de feestdagen. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Pieters reden om klant te worden bij Hof Horneman Bankiers. Online vermogen opbouwen. Ik doe feitelijk alles online. Dus ook vermogensopbouw. Maar dat vind ik wel mooi. Dat ik elk moment van de dag overzicht heb. Dat ik kan bijstorten. Dat ik altijd bij mijn geld kan. Nou, dat kan dus bij mijn bank. Bij Hof Horneman. Dat is een goede bank, hoor. Wilt u ook meer weten over vermogensopbouw? Vraag dan het gratis kennismakingsboekje aan op hofhorneman.nl. Omroep Friesland. Oostemt op Dij. Het Nijs uit Friesland nou. De ijshockeyhal op het Jereveen bleef rond 1 februari sticht. In die tijd zal de Van Wijnen groep van de Gediekte hal weer veilig maatje. Uit de stabiliteitsproef jeder deze week die blikken dat het goed west had om de hal voortdurend dicht te doen, want hij is net stabiel en dus onveilig. Dat kan verholpen worden, maar dat kost het even tijd. De sluiting had grote gevolgen voor de ijshockeyers van de Jonas Flyers die geen thuiswedstrijden spelen kunnen. Zij werken haar trainingen nou eerst al in de Alvesterdehal in Ljouwert.
Sportclub Heerenveen had het laatste seizoen dik 6 miljoen euro winst behellen. Het seizoen daarvoor wie dat nog oordeel miljoen euro verlies. Doch blikken nu te ierrekken door het seizoen 2017-2018. De cijfers vallen gunstig uit omdat Heerenveen een tal spelers goed verkocht had. Zonder die transfers hier de club een verlies van haast 6 miljoen euro hoorn. Heerenveen verkocht vrienden seizoen een flink aantal spelers. Vooral de transfers van Jeremiah Sint-Juste, Joost van Aken, Dennis Johnson en Sam Larsson spieten de club flink wat geld op. Werknemers vlak voor de criisdagen schriftelijk meedelen dat ze op 1 januari net meer weerom hoeven te komen, dat is in strijd met de wet. Dat zei het vakboen FNV over het besluit van de directie van de firma Hartman in Sijsbjerm om de helte van de meewerkers dien te jan. Hartman wil de meesten al op 1 januari op straat te zetten, maar nevens Albert Kuiper van de FNV kent dat helemaal net zo vlug. Men wil een sociaal plan overeenkomen die beneden de wettelijke minimum is. En men wil het ook in een tempo doen die ook beneden alle wettelijke mogelijkheden zijn. Dus ja, wat men daar precies wil, dat kan gewoon niet. En dat het bedrijf in zwaar weer zit, dat begrijpen we. Dat daar zeg maar ontslagen zullen vallen, dat zal waarschijnlijk onoverkomelijk wezen. Maar je moet je wel netjes aan de wet houden. De gemeente De Frieske Marren loekt er een €250.000 voor uit om 200 statushouders aan het werk te krijgen. Dan hoeven ze net meer een beroep te doen op een uitkering. Het hield wat stutsen in een betere organisatie, maar de wordt inzet van de statushouders zelfs vregen. Wethouder Boelsma van De Frieske Marren vertelt wat voor mensen krijgt in oormerking komen. Dat is juist het belangrijkste om te checken van hoe zet je straks de statushouders, zodra wij de regie krijgen, in hun kracht. En dan zullen we voor wie die mogelijkheden er binnen. Dat zul je net aan de voorkant, maar dat zul je geen bij het traject. Dan het waar nog. De lucht is bruin en het kan wel ruinen, maar de droge perioden die hebben de oerhand. Er zit een matige, onkrachtige zuidwestelijke wind en het is een graad als 10. Morgen zijn er buien, maar er is ook kans op zin. Het wordt dan 9 graden. Snijden ek betieden ruin en dan wordt het ook 9 graden. Blokker Weekendalarm. Kerstliefhebbers, opgelet. Tafelkleed Damast, nu €2. Zwarte Senseo Original, inclusief 80 pads, nu €45. Alleen in de winkel, op vrijdag, zaterdag en zondag en op is op. Gegarandeerd de laagste prijs van Nederland. Blokker heeft het in huis. Alsjeblieft. Een zachte commercial. Om even tot rust te komen. Te ontharden. Of liever nog, te verzachten. Omarm zacht. Het leven is al hard genoeg. Aquacel. De kracht van zacht. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Iedereen kan muziek maken. En van muziek genieten. Maar weet je niet waar je moet beginnen? Kijk dan in onze muziekwinkel. Ga naar baxmusic.nl voor je nieuwe gitaar, drumstel of zangmicrofoon. We support your stage. Bax Music. Dag Kerstman, kan ik u helpen? Ja, die cadeaus voor mij. Ik heb er mijn buik van vol, zeg. Boeken, geurtjes. Ik wil dit jaar wat anders geven. Iets wat echt klinkt als een klok. Kijk eens, een DAB Plus digitale radio. Het cadeau voor onder de boom. Zo, ho, ho, wat mooi. Doe er maar 300.000. Kunt u ze inpakken? Heb de ballen om iets bijzonders te geven? Geef een nieuwe radio met DAB+, de digitale opvolger van FM. Zoek je nog een muzikaal cadeau voor kerst? Kijk op baxmusic.nl/kerst. Ja, nu bij Kruidvat alle Saios Oleo Intense haarkleuring 1+1 gratis. Zo kom je deze kerst pas echt goed uit de verf. Dus fijne feestdagen van Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Bij Renault pakken we dit jaar grootser uit. Kies je een nieuwe Renault, dan word je royaal beloond. Zo profiteer je van voordeel op alle modellen tot wel €3500. En rij je bijvoorbeeld een Clio of Megane Estate voor de prijs van een hatchback. Dus kom voor 6 januari langs en pak wat moois uit. En heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck. En maak kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Bekijk alle voorwaarden op Renault.nl. En
En we gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland, dames en heren. Straks gaan we terug onder oren met Dennis en Martijn Cornelissen, een nieuwe single uit. En Kirk Fletcher, wat een fantastische muzikant, zal ik nog 2 noemers doen. Maar eerst nog even nijpraten met Pieter en Griet. Volker, het is er gezellig bij, jongen. Ja. Moest je er met mij bemoeien, denk ik? Ja, nou. Ja, maar dan vreet hij hier te komen. Ja, nee, maar daarom ben je rek. Van de gezelligheid. Hier is nog wat nice net. Nou, we zien het even hoe de basgitarist die hier is. Nummer 1 van de wereld, beste... De gitarist. De gitarist? Ja. Oh, ik dacht basgitarist. Nee, de gitarist. Ja, de gitarist. Ja, maar nee, maar dat is dus een feit. Ja, maar dat is echt heel gezellig. Ja. Stiet dat ik inactief? Dat weet ik net, zeg ik even vragen. Goed. 2019. Eén ding weet ik al, Pieter. Komt naar je album, man. Ja, dat ik daar zo in, hè? Ja. Ja, dat bloekt hij echt pijnlijk aan herinneren. Ja, nee, maar ik ben in van naar hier mijn opnames. En dat is ook wel wanneer ik klaar ben. Ja. Jong bij Bob de Boer, kwam je hem, Friesikana? Ja, weer een nieuwe Friesikana 2 alweer. En jong een try-out. En de hekken een heel soort nog doen. Ja. En we hebben het programma eigenlijk al rond. We hebben gezien, of ik geloof 12 steen voor het nieuwe seizoen. In eigenlijk alle theaters in Friesland. Ja. Dus ja, dan moet je heel blij wezen. Dus echt een tourkust. Ja. Griet, voor jou solo, wat binnen het plan? Ja, ik ben echt druk door aan mijn nieuwe CD. Het is wel een wegstuk, want een CD maakt je net meer. Het is net meer van deze tijd, zeg maar. Nee, maar je doet het wel, want je wil wel bij de tijd blijven. En dan lezen zoveel nummers die ik eigenlijk al klaar had, die net een plekje had. Dus er ben een paar die niet veel willen, maar alleen naar een nummer te wachten. Dus maar Pieter zei dat de rust er een beetje in komt, want ik kan nobel gek worden. Chris, even rustig. Wordt het een Griet Wiersma album of wordt het een hele nieuwe Griet? Nee, daar zitten een paar duetten bij op. Geen Griet 2.0? Nee, maar wanneer precies weet ik niet, dat lijkt een heel per kleren, maar ik mag eerst de rust er een beetje in krijgen. Want het wordt nooit een ongekende trein. We hebben nog druk doen met een nieuwe Vlemsk. Ja. En dan ik je me even vragen, want je leeft het dan maar even bij elkaar koppelen. Meisje beiden, Vlemsk. Ja. Met trein. Ja, mijn mensen Dijksma en we beginnen 2 februari hebben we de eerste try-out. 8 tweede en 16 de première in de schools. Welke kant gaat dat op? Kun je daar iets over zeggen? Nou, het lijkt het een soort op qua, hoe was het zeggen? Het ramt is hetzelfde als Vlemsk Ien. Lees even nu voor de mensen die net weten wat het is. Oh. Ja. Nou ja, dan is altijd nog mensen die denken, wat bedoelt hij dan? Ja. Ben je er nog niet? Nou ja, mensen googelt. Ja. En Griet doet typjes. En ik speel die versjes. Nou ja, dat is het. Ja, het is muziek, een mooi verhaal, een sterk verhaal, wat cabaret, alles wordt teruggekomen. Maar dan mixen we dat wat. Hè? Dus het rent wat in elkaar horen. Dus ik probeer wel eens te googlen. En dat slaagt het. Ja. Maar uiteindelijk net. Nee. Zo kijk, ik wil niet net. Maar. En ik probeer wat mooi te doen in de typjes van Griet. En we zongen duetjes. Ja, dus het is een mix van alles. Even, doe best al ooit toch wel handig geweest. Wie is toen net Timmerman? Of? Ja, met Timmerman zonder, hè? Maar dat was als Google. Oké, dat is weer een soort handig. Dat zei je van, ik zal even een huis googelen, jawel. Je googelt net even een huis, je bouwt een huis. Dat is wel een soort mogelijk, in het bouwen. Ik bedoel, daarom heb ik dat versje ook maken. Hè? Van kit, per, het past altijd. Het past altijd, ja. Nou, bij mij hetzelfde mij dat net, laat maar zitten. Vlemsk, februari is dus de try-outs en de night tournee. Nou, dan ben je hier al wel lang geweest. Dan gaan we het er gewoon over. Dan gaan we nog wel eventjes, dan komen we nog wel even nader tot u. Eerst op televisie. Ja, we gaan eerst voor de Griesdagen. Cola, chips op de bank. Ja, jongen, daar lekker voor zitten gaan. Ik zeg, super. Iedereen hele fijne feestdagen trouwens. Mooi dat we er weer in. Mooi Griesdagen, dankjewel. Hartstikke mooi. Goed, ik ga naar Kirk Fletcher en zijn band. Do you have special plans for the Christmas days? Yes. Sitting on the couch, watching movies, and eating too much food. Oh, like we all do and all want. Okay. You're going to play 2 songs. Which one are you going to do? I'm going to do 2 steps forward, and I'm also going to do Gotta Right. It's an honor to have you all 3 in the show. Ladies and gentlemen, Kirk Fletcher and Team Band live in Arnhem. Step back, I'm feeling like my soul.
Sometimes I'm up, sometimes